Een animatie exporteren in Animate. Druk op Ctrl of Command plus Enter. Er wordt een SWF-bestand gemaakt. Je ziet de animatie meteen in een voorbeeldvenster. Een SWF-bestand kun je niet makkelijk delen. Daarom exporteer je je animatie als video. Ga naar Bestand, Exporteren, Video, Media, Exporteren. Kies een logische locatie en geef het bestand een duidelijke naam. Hij exporteert in Media Encoder, dus zorg ervoor dat je deze ook op je computer hebt staan. Als je video klaar is, verschijnt er een melding. Je bestand is nu gereed om te gebruiken of te delen.